Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Gubbens, presentator. En wij nodigen mensen uit in de studio met passie. Deze keer passie voor schrijven, dialect, verhalen vertellen. En daarom zijn aangeschoven eerst de dame natuurlijk, Anita Tournoy. Anita, van harte welkom. Dankjewel. Leuk dat je er bent. Ja, graag gedaan. En waar kom je vandaan? Ik kom oorspronkelijk uit Schoondijken en daar woon ik ook weer, maar een hele tijd heb ik in Breskes gewoond. Oké, goed zo. En dan vervolgens Rudy Bijschoren. Rudy, van harte welkom. Dank je. Kom je ook uit Schoondijken? Nee, ik kom uit Hulst. Maar? Ik heb wel enige affectie met het Westen. En dat is? Want mijn vrouw komt er vandaan en daar gaan we al 50 jaar naartoe. Oké, dus echt West-Vlaamse uitzending wordt het toch wel? Toch? Leuk. Ja, leuk hè? Ja, zeker. Anita, vertel, hoe ben jij zo aan het schrijven geraakt eigenlijk? Nou, dat is best wel apart, want op een gegeven moment werd een vriendin 50. Misschien kennen mensen ook nogal chirurg De Blok, zijn vrouw. En voordat ze naar Costa Rica vertrokken en ik schreef een recensie op de verjaardag. En ik wist helemaal niet dat zij, niet zo goed dat zij schreef voor de PZC. En ik had die recensie klaar en ze zei, ik weet nou wie mij op moet volgen bij de PZC. Ik ga er gelijk aankaarten en dan kan jij mooi de artikeltjes gaan schrijven, de recensies over de voorstellingen en de exposities. Dus zo gezegd, zo gedaan. Zo ben ik bij de PZC terechtgekomen en ik werkte daar een poosje. Moet je natuurlijk wel een beetje inkomen. En toen had mijn zus me opgegeven voor een schrijfcursus. En het was bij Marion Sarneel. En ik dacht, ja goed, wat let me, kan altijd alleen maar beter worden nog. En wat bleek die avond, dat het om dialectschrijven ging. Oh, en dat wist je niet? Nee, dat wist ik niet. En toen ben ik er helemaal van in de ban geraakt. Dialect mag niet meer verdwijnen van mij. Oké. Dus dat vind ik echt... ik praat ook nog altijd plat, kan het nog best goed en thuis doe ik het ook. Dus, en ik vind het ook leuk om het nog door te geven aan mijn kinderen. Helemaal goed. En Rudy, hoe ben jij zo passie voor het schrijven? Vertel even wat je vroeger gedaan hebt. Nou, die passie die heeft heel lang in mijn hoofd alleen maar rondgespookt. Maar ik ben onderwijzer geweest. Gestart op een kleine dorpsschool. En de laatste vrijdag van de maand deden we daar altijd expressie. Kinderen die deden iets wat ze leuk vonden, lezen, voorlezen of een dansje of op een blokfluit spelen, wat de kinderen van nu helemaal niet meer kennen. En ik deed poppenkast. Ik had zelf een poppenkast gemaakt, maar ik had ook, omdat het een kleine klas was, de koppen van de kinderen in papier-maché nagemaakt. En ze herkenden ze onmiddellijk als ze zichzelf zagen. En ik verzon de gekste verhalen en ik vond het altijd heel leuk, maar later ben ik naar het Reinhard College gegaan en toen kreeg ik het drukker en drukker en drukker. Maar nu ben ik al 10 jaar gepensioneerd en nou is eigenlijk, wat ik altijd al heel graag gewild had, is eigenlijk werkelijkheid geworden. Ik ben gaan schrijven voor kinderen, omdat ik kinderen en heel mijn leven heeft betrekking op met kinderen omgaan, kinderen wat leren. Niet alleen op school, maar ook bij de atletiekvereniging waar ik trainer was. En nu nog steeds bij HVV, waar ik de kleine muizen nog aan het trainen ben. Ik vind het prachtig om ze iets te leren en middels eenvoudige boeken of boekjes, mag het mes misschien van 2 kanten snijden. Want tegenwoordig als je kinderen bezig laat, dan zijn ze van 's morgens vroeg tot 's avonds laat zijn ze op de iPad bezig en komen ze minder buiten om te spelen. En ook lezen houdt ze weg van hun dagelijkse verslaving, mag je bijna zeggen. En lezen is taalverrijkend en daar wil ik een kleine bijdrage aan leveren. Helemaal goed, daar komen we straks op terug, op die boeken. En Anita, jij hebt ook een aantal... Ja, ik ben verhalen gaan schrijven toen in dialect en vooral ook gaan voordragen. Dat vind ik heel leuk, dat doe ik uit mijn hoofd. Het zijn natuurlijk eigen verhalen, dus dat is iets makkelijker. Maar ik word ook regelmatig gevraagd om iets te schrijven. Zo heb ik bijvoorbeeld voor Hello Zeeland en Bike and Walk heb ik verhaaltjes geschreven van personages hier in de streek. Laat maar even aan de camera zien, ja. Nee, even aan die zo. Oké, sorry. En,
Ja, ik heb nu net een nieuw verhaal geschreven. Vertel. Nou ja, er waren 2 meisjes in Schoondijk, Joyce van de Buut en Carlien van Buitengewoon Actief. En die hebben een hele route uitgezet door West-Vlaanderen en Belgisch-Vlaanderen. En ja, er moest een verhaal bij komen en het moest gaan over smokkelen. Dus ja, Anita, wil jij dat niet doen? Ik zei, ja, maar er zijn nog wel mensen die dat beter kunnen. Nee, het moet allemaal van Schoondijken komen deze keer. Dus ja, ik zei, goh, ik ben wel vereerd, ik vind het leuk om te doen. Dus zo is nou een nieuw verhaal ontstaan, wat de mensen dus kunnen fietsen. Bij ieder stukje worden er ook vragen gesteld. Wordt er eerst een stukje gelezen en worden de vragen gesteld. En het heet Op pad of op tour met Tuur. Het gaat over een smokkelaar en een veldwachter. En het is best wel spannend. Dus, en hoe kunnen mensen die aansluiten bij die tour? ja, straks kun je dat bij de Buut een pungel kopen. Dat zo heette zo'n zak vroeger waar ze dus in smokkelden, de boter en zo. En daar zitten dan ook diverse dingen in. En ja, dan kunnen ze die route gaan rijden. Die is ongeveer 45 kilometer. En de Buut zit in? En de Buut zit in Schoondijken. Dat is een bistro. En daar moet je dan die pungel ophalen natuurlijk. En er moet ook wel iets voor betaald worden natuurlijk. En welke maand is dat dan? Dat gaat binnenkort van start. En ik dacht eind mei, dat weet ik niet zeker. De datum is nog niet bekend. Ik weet alleen dat 23 juni is het Manenblussersfeesten. En dan gaan ook de plattelanders, die waren nogal gecharmeerd door het verhaal. Die gaan op verschillende plekken langs die route het verhaaltje spelen. Dus toneel spelen. Zo, Dus dat vond klinkt ik echt, helemaal goed. Ja, dat vond ik heel leuk. Rudy, ik hoorde de Buut. Ja, Ja, Vertel, Ja. de Buut. ja dat heeft eigenlijk niks te maken met boeken of boekjes schrijven. Nee, Maar dat is in Hulst is dat een traditie dat plaatselijke flauwekulverkopers dat die optreden als stand-up comedian en de samenleving van Hulst doorzagen, mag je wel zeggen, dit tot groot jolijt van de mensen, want er is geen groter vermaak dan leedvermaak. Ja. En dat is een week voor carnaval? Dat is een week voor carnaval. Dan spelen we 5 voorstellingen in 1 weekend. Vrijdagavond, zaterdagavond, zondagmiddag en zondagavond. En het is 5 maal 500 man, want meer mogen er niet in van Den Dullaert. In de Oost? Ja. 2500 mensen? Ja. Geweldig. Ja, ja. Rudy, je schrijft natuurlijk ook boeken. Ja. Wat was je eerste boek? Het eerste boek, dat heb ik niet bij me, want het is uitverkocht. Dat gaat over mijn 2 kleinkindjes. Eentje Kees, met een echte Canadese naam Kees. Die woont in Canada. En Meike, die is even oud, die woont in Hulst. En die zien elkaar maar hooguit 1 keer echt per jaar. En dat vind ik spijtig natuurlijk. En daar heb ik een verhaal over gemaakt, zodat ze samen door de dierenwereld wandelen. En een ander boekje, dat gaat over muizen. En dat zijn allemaal korte versjes en verhaaltjes voor kinderen van zeg maar 5, 6, 7 jaar. Dat is mooi geïllustreerd door Linda Schot. Rick en Roets, hè? Rick en Roets, hè? Ja, dat zijn 2 muizen. En nou de derde al? En dit is Dromen op een witte wolk. Dat zijn allemaal voorleesverhalen bedoeld voor ouders, opa's of oma's, om voor het slapen gaan nog 2 à 3 minuten, want zo lang is de leestijd, om voor te lezen. En die zijn ook allemaal heel fraai getekend. Dat heb ik niet gedaan, maar dat kan ik niet goed. En dan een ander boek, daar zit een verhaal achter. Dat Hoe is heet dat? Het geheim van de Hulsterwallen. En dat is helaas helemaal uitverkocht. Het is ingezonden voor de Zeeuwse Boekenprijs. Maar op weg naar de Zeeuwse bibliotheek is het spoorloos geraakt. Dus ik heb er zelf geen meer. Oké. Jammer, maar helaas. Oké. En het laatste boek, dat is De Kelderman van Hulst. En dat is een verhaal waarin 2 jongens allerlei avonturen beleven op een zeg maar mysterieuze wijze in aanraking komen met een geest. Over dat boek wil ik straks nog iets meer vertellen, want de kijkers naar dit programma, die kunnen een boek bekomen bij mij.
Zullen we Maar dat nog even als verrassing houden? Dat is goed, ja. Dat is Oké, prima. daar kom ik Ja. straks op terug. Dat is Niet heel vergeten, goed. hè? Nee, ik zeker niet. Nee. En Anita, wat voor dromen heb jij nog voor de toekomst? Nou ja, ik schrijf natuurlijk nu best vaak verhalen en dan zeggen mensen wel, en vooral in dialect ook wel, als het zich ergens anders afspeelt dan in de streek, dan doe ik het niet in het dialect hoor, dan is het in het ABN. Ja, dan zeggen ze, goh, ga je het dus niet bundelen of zo, maar ik denk dat mensen daar niet op zitten wachten op zo'n Zeeuws boek. Dat je dat echt puur dan zelf heel erg aan de man moet gaan brengen. Maar een echte droom van mij is toch wel om een hele goede roman te schrijven. Maar ik denk dat ik zo kritisch zal zijn dat ik niet weet of het er ooit van zal komen. Of ik het ooit goed genoeg zal vinden om het uit te laten geven of zelf uit te geven. Dat is nog in afwachting, maar ik ga er wel ooit aan beginnen, dat weet ik zeker. Ja, nou, ik ben een Brabander, dat kun je wel horen. Ja. Kun jij nou eens iets op zijn Schoondijk zo praten tegen Rudy, dat Rudy het wel niet kan verstaan? Hé, want zijn vrouw die komt uit Schoondijk. Ja, Vertel. IJsendijk. Ik kan ook, ik weet niet hoeveel tijd er is, maar ik kan ook een stukje bijvoorbeeld voordragen uit een Dat zou ik wel graag willen, Ik ja. heb een sprookje geschreven voor onze oudste dochter. Ben ik van plan voor die andere twee ook nog te doen, nog een dochter en een zoon. En dat heet Het Meisje en de Mosselgod. En daar kan ik even een heel klein stukje uit voordragen. En jij moet zeggen, nou moet je stoppen. Hè. Dus, Nee, maar ik wil graag dus dat je het even voordraagt. ja, heel een klein stukje eruit, Klein stukje, want ja. het duurt meer dan een kwartier. Nee, hè. maar een klein stukje, kan dat nu? Help, help. Het meisje denkt, ik ben zo bang om te verdrinken. Want mijn naast me zal stoppen. En hoe moet dat nou? En ik verstief helemaal van de kou. En ze is echt helemaal tanderaad. En dan in één keer, dan voelt ze dat ze meegetrokken wordt. Dieper, dieper de zee in plaats van als ze naar het oppervlakte gaat. Hoe kan het dan nu toch? En dan kijkt ze achter haar. En in één keer kan ze ook veel beter als ze man. En dan ziet ze dat er bien verandert ze in een vissenstaart. Ze is zo warm meer met een hoorn. Als kind is ze daar vaak van gedroomd. En als ze er voor haar kijkt, dan ziet ze helemaal iets ongelooflijks. Ze wordt meegetrokken door een wonderschoon waterwezen. Helemaal bedekt met inktzwarte mosselschelpen. Hoe mooi is dat man niet? En ze wordt dieper en dieper de schelde getrokken, tot aan een hele grote poorten. En dan opent de mosselhot de poorten. Ik ben Ragnarok, de enigste en echte mosselhot van de Westerschelde. En ik woon hier aan jou. Eerst woonde ik in het zwin, maar toen is het zwin verzand. En ben ik naar de Schelde gekomen. Maar eigenlijk kom ik uit het hoge noorden. Ragnarok betekent eigenlijk val der goden. En mijn vader en moeder zeiden, zwem hier maar weg, want hier komt het niet goed. Maar ik voel me eigen wat dikwijls alleen. Hè. En vandaag dacht ik zie mijn kans wel. En dan denk je, hoe meegetrokken Mariel, naar beneden. En het meisje snapt er helemaal niks meer van. Nu weet hij ook nog, hoe of zie je het? Muriel, hoe weet je dat? Die zei dat en ik hoorde zeggen, hè? Dat en ik gehoord boven water een keer door je vader en moeder. Je zou Muriel gaan je het naar geboren weer. Zij die schittert als de zee. En zo gaat mijn verhaal verder. Ik ga het niet helemaal vertellen, want ik draag het nog wel eens voor hier en daar. En anders dan ken je het al helemaal, hè? Oké. Het was nou, stekschorne. Dankjewel, Rudy, dankjewel. nou, ik versta natuurlijk niet alles, maar ik zie hoe dat jij het voordraagt, dan snap ik alles. Oh, dankjewel. Alsjeblieft. Rudy, jij had nog iets om af te sluiten voor de kijkers? Ja, inderdaad. Dit boek, dat is De Kelderman van Hulst. En dat gaat over twee jongens die op vakantiereis in Chios in Griekenland van een oud-Grieks vrouwtje een magische steen krijgen. En die steen, als je daar de spreuk bij kent, dan gebeuren er ongelooflijke dingen. En die proberen ze aanvankelijk uit. En dat lukt niet zo heel erg goed. Maar aan de wallen van Hulst gekomen staat een beeld van Frederik Hendrik, de stedenwinger. En uit dat beeld
klinkt een zware stem die zegt: ik weet wie jullie zijn en wat jullie van plan zijn. En ze krijgen opdrachten om op die manier de steen en de magische kracht van die steen te vergroten door heel de spreuk te achterhalen. Dat doen ze met allerlei opdrachten binnen de stad. En op het eind zijn die jongens een beetje benieuwd naar: worden we nou belazerd of niet? We horen je altijd wel, maar we zien jou nooit. Kun je eens wat meer vertellen? Hè? En dan gaat op het laatst, is er een stukje dat ze samen bijna afscheid moeten nemen van de geest. En dan zegt hij: wauw, Tijmen, de geest vertelde ons dat hij de abt was in het klooster. Dat is het klooster, het Minnebroederklooster, dat er echt stond. De baas van de andere monniken, weet je nog? En dat zijn gewaad anders was dan dat van anderen. Rood, zei hij toch? Ja, rood. Ongelooflijk, het is allemaal waar wat hij op die roestbruine sokkel heeft verteld. Ik zou hem willen zien, met hem praten en hem de hand schudden. Zo erg dat hij vanaf nu zich niet meer laat horen. Zou ik hem eens kunnen roepen, wie weet, hoort hij ons? Maar hoe hard ze riepen, er kwam geen antwoord. Stil en bedroefd gingen de vrienden terug de trap op vanuit de kelder naar het beeld. Het hek sloeg met een klap dicht. Rijker, dat is een van die twee jongens, stopte de gouden sleutel in zijn zak. En toen kwam er een zware stem van die geesten die zei: zijn jullie nu overtuigd dat ik de waarheid sprak? Klonk de stem. Ja, natuurlijk. We zagen uw rode pij. Zo erg dat u nu weggaat. Tijmen huilde bijna bij deze afscheidswoorden. En Rijker had moeite om zijn tranen niet te laten lopen. De vrienden hielden elkaars hand vast. Daar stonden ze dan, bedroefd, omdat hun avontuur voorbij leek en ze de geest niet hadden gezien, enkel maar zijn mooie mantel. En ze hadden nog een tijdje door en dat zijn die twee jongens hier waar het om gaat. En dit is het beeld van Frederik Hendrik. En mensen die geïnteresseerd zijn in dit boek, die kunnen dat bekomen. En omdat ik hier mocht komen vertellen, schenk ik de eerste 3 mensen die interesse tonen, schenk ik dat boek gratis en die stuur ik het naar huis. En de anderen, die krijgen tegen een kleine vergoeding, krijgen het boek ook thuis gestuurd. That's it. That's it. Ja. Leuk. Helemaal goed. En nog een toelichting of een reactie? Ja, we blijven voorlopig schrijven, denk Ja. ik. hè, Rudy? Ja. Het Met is onze toch een passie. uitdrukking wie Ja. schrijft. Ja. Wat ik ook nog wel, daar hebben we het niet zo sterk over gehad nog, Nee. hè, dat ik ook wel soms mensen thuis krijg en dan combineer ik het koken, wat Ja. ik ook heel graag doe, met verhalen vertellen. Dus dan komen er bijvoorbeeld 20 dames lunchen en dan maak ik lekker eten en dan doe ik tegelijkertijd ook verhalen vertellen. Dus dat zijn een bepaald soort arrangementen. Want koken is ook een passie van mij. Ja, Dat doe ik heel erg graag. nou, Rudy, wij eten nog graag. Wij eten nog graag. En Dan moeten er jullie is nog plaats bij me komen genoeg eten voor natuurlijk. allerlei borden en dergelijke. Ja, Zullen we het daarbij laten? Ja, Niet, laten we het bij je. Oké. ja hoor. Goed, beste kijkers. Goed dat jullie weer gekeken hebben. Er leeft van alles in, zeker in West-Vlaanderen. Zowel de taal, de cultuur en culinair. Ja. Goed zo. Nou, Anita, hartelijk dank Dankjewel voor je Jan dat ik bijdrage. mee ben.